vast en zeker af wat dit is. Dit is onze Big Deal kiosk, speciaal voor ons in China gemaakt. En mensen kunnen hier gratis kortingsbonnen mee afdrukken. En wel op die plek waar het juist ertoe doet, op straat. Scan uw parkeerticket en krijg gratis 3 kortingsbonnen. En we hebben het getest. En met succes. Voor de consument is het gebruik van deze kiosk heel gratis. Wij verdienen door de adverteerder per afgedrukte bon een bepaald bedrag te vragen. En juist omdat onze kiosken zich midden in de stad bevinden, is de kans groot dat een coupon ook daadwerkelijk wordt ingeleverd. Welkom terug, heren. Leuk je weer te zien. Ja, aangenaam. Insgelijks. Hoi, Leon. Hoi. Hier staat hij weer. Ja, hebben we weer meegenomen, ja. Ik zou je nu opnieuw willen laten pitchen. Oké. Onvoorbereid. Zeker, inderdaad. Over het antwoord op de vraag waarom jij een goede ondernemer bent. Waarom wij goede ondernemers zijn, juist. Dat mag ook. Oké. En je tijd gaat nu in. Nou, waarom wij goede ondernemers zijn? Wij denken dat wij goede ondernemers zijn omdat wij van een visie die wij hebben gekregen tijdens onze studie in het buitenland in 9 maanden tijd een visueel fysiek product hebben weten te maken. Het idee kortingsbonnen buiten op straat tot een product hebben weten om te vormen. En tegelijkertijd contracten hebben weten te krijgen met grote partijen zoals Q-Park. Dat is denk ik waarom wij denken dat wij goede ondernemers zijn. Dankjewel. Daar ben jij het mee eens? Ben ik het volledig mee eens, ja. Leden van de jury. Ze praten in de wij-vorm. Ja, dat is een compliment, heel netjes, keurig. Hè, dat je dat direct oppakt, want je bent een team, je bent sterk als een team is. Zeker weten. Als ik je pitch samenvat, zeg je, we zijn goede ondernemers omdat we dit succes hebben bereikt. Omdat we aanpakkers zijn. De ene is de aanpakker, de andere is het geweten, zo gezegd. Dus wij hebben een hele mooie team spirit tussen elkaar. Wie is de aanpakker? Dat denk ik wel, Leon. Nou ja, ik ben de prater, ik ben ook Precies, een beetje de aanpakker. Ja. Maar ja, goed, die mensen moeten er ook zijn, toch? Ja, Barry schiet. En, ik hou Barry een beetje in toom af en toe. Investeer in 1 keer flink om het snel in de markt te zetten. Hoe kijken jullie daar tegenaan? Op het moment dat wij lanceren, dan doen we dat in 1 keer goed en landelijk. Straks gaat alles elektronisch, met mobieltjes, et cetera. Hoe gaan jullie daarmee verder? Wij gaan niet naar een retailer en zeggen wij hebben een mobiele app. Nee, wij zeggen, luister, wij hebben uniek gepositioneerde advertentiedisplays waarop jullie nu kortingsbonnen kunnen afdrukken. En tegelijkertijd zetten we die advertentie ook op de mobiele app. En over de jaren heen zullen we zo een grotere basis van consumenten weten te genereren. Dank jullie wel. Goed, dank jullie wel. Dankjewel. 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 Ziens. Goedendag. Jullie hebben al €10.000 gewonnen. Hoe voelt het dan om dan daar weer te staan? Ja, dus ik heb het persoonlijk gevoel, ik had een beetje, de spanning is er vanaf. We hebben die 10.000 gewonnen en het kan alleen maar nog mooier worden. Ja. Dus ik stond er eigenlijk persoonlijk zonder zenuwen. Dus ik heb het meestal gepraat. Maar toch had ik dat, ja. Hoe hard hebben jullie die hoofdprijs nodig? Nou, wij zitten op dit moment echt in een fase waarop nu die beslissingen moeten worden genomen. Bank, investeerder, dus ja, het komt wel echt op het goede moment. Ja, hard. Ja. Duimen? Zeker weten, ja. Ja, we vertrouwen in, toch? Ja, maar duimen is altijd, kan altijd. Hè. Ja. Prima verhaal. Ik ben het er niet mee eens. Maar ik vind het helemaal niks. Ik geloof helemaal niet in die zuil. Echt. Nee. Oké. Het wordt mij steeds duidelijker waarom moet dat ding nou in een parkeergarage staan? Moet je kaartje. Ik vind het zo achterhaald. Ja, ja. Het is zo'n achterhaald idee. Ja. Ja. Nee, maar goed. Ik denk dat wel anders over. Ik denk dat het is een heel fysiek, heel zichtbaar. Het heeft veel stopping power, dus je stopt om te kijken wat het is. Het past bij de locatie waar je bent. Ik vind het juist heel goed. Ik vind het multi-channel concept dat ze hebben ook heel goed. Hè. Dus parallel daaraan ontwikkelen ze het andere kanaal met dezelfde content. Dat vond ik goed. Ze kijken vervolgens welk kanaal het gaat winnen. Dan kan het ene afgebouwd worden ten faveur van het andere. Ik vond dat een goed verhaal. Ik denk dat snelheid in deze markt is heel essentieel. Het idee is voor je het weet door een grootmacht gekopieerd en je vist achter het net. Wij gaan kijken en luisteren naar onze volgende finalisten. De mannen van Social Deal. Dat waren de mannen met dit verhaal.